Mijn familie komt uit Friesland. Mijn opa van moeders kant, Wobbe Oost, was dominee in Minnertscha, waar hij woonde met zijn gezin in de pastorie. Iedereen is inmiddels overleden. De ene laatste die overleed was mijn oom Gert, die organist was. Hier staat hij op de foto met mijn moeder Tini in de tuin van de pastorie. Dit is de kerk van het dorp Kimswerd, 20 kilometer verderop. Daar woont sinds een aantal jaar Gert zijn jongste dochter en mijn nicht Judith Oost. Ze woonde en werkte eerst lange tijd als cello-spelende theatermaker op Terschelling. In mijn vakanties bezocht ik wel voorstellingen van haar, zogenaamde theaterwandelingen. Maar ze heet het Oerl Theatereiland verlaten. Ze woont hier in Kimswerd in een oude botenfabriek. Judiths overstap naar de vaste wal heeft mij verrast. Het lijkt mij een mooi moment om haar te portretteren. Om meer te weten te komen van haar levensvisie en misschien daarmee ook wel van onze familie, waarvan in Minnertscha een gedeelde geschiedenis ligt. Wat mij betreft kunnen ze ongestreken. Misschien vind ik dit wel mooier dan een gladde blouse. Het is een verzinsel van mensen dat dat glad moet zijn. Dat is 1. 2, dit zijn natuurlijk... Mensen verwachten van klassieke concerten dat je allemaal je concertkleertjes aandoet met alles strak gestreken en leuke jurkjes. En ik vind dat totale flauwekul. Dus het is een klein beetje rebellie van me dat ik denk... we doen alsof we hebben een pak, maar het slaat helemaal nergens op. We doen een keurig overhemd aan, maar het is niet keurig. Daar staat op omzuivelfabriek. En dat komt van stoomzuivelfabriek. Want dit was dus een oude botenfabriek, waar ik nu woon. En dat noemden ze stoomzuivelfabriek, omdat er een stoommachine hiernaast stond, een stoommachine. En daarnaast was een van de eerste elektriciteitscentrales in Friesland. Ja, en dit is bewaard gebleven, blijkbaar. De fabriek heeft zijn eigen vlag, die Judith in de ochtend strijkt in plaats van hijst. We zijn hier bij Judith in stoombotenland, waar niet alles is wat het lijkt. Nou, daar zit het stel. Stel. Theaterstel. Ja, oké. Theatraal huwelijk, ja. Judith is iemand die drijft altijd alles helemaal tot het eind toe door. En dat is haar gouden kwaliteit, is dat. En dat is ook hetgeen waar ik absoluut niet tegen kan. Dat alles tot het eind toe helemaal punt op punt gezet moet worden. Dus stiekem werk ik niet samen met Judith. Stiekem drijf ik mee op haar, haar energie eigenlijk. En laat ik het allemaal mij welgevallen. En op een gegeven moment zijn wij samen. Zijn wij een heel sterk team. Zij bedenkt het, zij puzzelt het helemaal uit. En ik voer het uit zoals het feitelijk gewoon spontaan eruit komt. Dat is onze samenwerking, denk ik. Judith en Martin zijn in de stoombotenfabriek aan het werk. Ze maken scènes voor de Nacht van de Geschiedenis in Utrecht. Over het instorten van de Domkerk door een storm. Ze doen dat met een aantal jongeren. Van hun Barrevoet jeugdopleiding die ze op Terschelling hebben opgezet. Ik denk dat dat wel heel belangrijk is om te weten. Dat we zijn alle 5 gelijkwaardige makers eigenlijk.
jullie kunnen allemaal toneel spelen, dat scheelt. Dus het is geen cursus. We zijn echt allemaal makers. En als je bepaalde ingevingen krijgt, of weet ik veel wat, van misschien zou het leuk zijn om dat of dat of dat. Zeg het vooral. Oké, en dus haal je vooral niet in en het is voor jezelf. Oké, we lopen en als we stomen horen, stomen we. Oké. Op wat voor manier dat ook. Oké, 1, 2, 3, actie. Mijn vader was organist. En die was een beroemde, grote, belangrijke organist, muzikoloog, componist. Mijn zusje was jong talent violiste. Mijn moeder gaf muziekles. Piano, fluit, dwarsfluit, zoiets. Dus ja, ik groeide absoluut op in een muziekfamilie. En daar heb ik veel van meegekregen. Maar ik heb vanaf dat ik heel klein was al steeds zo heel dwars was ik van... Ja, maar ik wil theater. Dat was al echt vanaf dat ik 4 was of zo, was dat duidelijk. Want ik was altijd aan het fantaseren. En sprookjes en verhalen en avonturen op straat met vrienden. En ik verzon van alles. Ook al heel jong verzon ik voorstellingen met de kinderen uit de buurt en zo. Dus ik had een soort... ik was daar een beetje dwars. Maar tegelijkertijd heb ik altijd instrumenten gespeeld. En vanaf mijn 9e kwam... de cello, en dat was heel duidelijk van dit is wat ik wil. Dus die is altijd bij mij geweest. Maar daar waar mijn zus de hele dag stond te studeren heel hard... en mijn vader altijd weg was op tournee en mijn moeder die leerlingjes had... was ik op straat Pippi Langkous. En ik ging ook een uurtje per dag cello studeren. En vond het heel fijn en belangrijk. Ik zal nog even die tekst... Ja, want die gaat ook over mijn vader trouwens, hè? Het gaat ook over je vader. Of tenminste... dit is wel ook een mooi verhaal. Want eigenlijk als ik dit doe... wens ik eigenlijk iedere bezoeker van ons concert... een fijne voorstelling of liefde toe, zeg maar. En... dus dat is een beetje een persoonlijk iets van mij... naar iedere individu die er straks in het concert zit. En ik doe dit briefje erin. Hier staat een hele mooie tekst. En daarachter stop ik een hartje. En het leuke is dat als ze het briefje uit de envelop halen... moeten ze haast, als ze willen lezen... ze moeten haast dat hartje wel beetpakken. Dus eigenlijk, ik heb het hartje hier beet... en zij nemen het van me over. Als ze het briefje gaan lezen. Ik vroeg Judith om een maquette te maken van haar stoombotenfabriek. Omdat het voor haar niet zomaar een huis is, maar een locatie waar ze haar spelende leven in doorbrengt. In de maquette heeft ze van alles opgeborgen in laadjes, waaronder de personages die ze heeft gespeeld
en de voorstellingen die ze met haar gezelschap Compagnie Barrevoet heeft gemaakt. En toen dacht ik, oh, dat is leuk met lijntjes en dingetjes, want ik hou van dat. Ingenieus. En toen ontstond dit, aldoende, op de werkvloer. Je moet wel natuurlijk het systeem een beetje verporden houden. Hè? Ja, maar dat ga ik ook direct als jij weg bent wel weer heel netjes ordenen op volgorde, denk ik. Dan hebben we de voorstellingen, die is enorm. Ik hou er echt van. En daarom zeggen dus mensen, jij bent Kolotok, want Kolotok had dat ook. So I wait and waste my time on 1 square meter. Dat personage had dat ook. Kolotok is een personage wat je speelde. Is dat personage van die persoon die aan het wachten was? Die I waste my time on 1 square meter. Je hoorde in de manier hoe ze praten, dat hele... bijna mechanische, zeg maar. Die met de verrekijker op. There used to be plants here, but now they're just potatoes. Happy birthday. En je zag op andere momenten die hele gevoelige met alles wat ze voelden. Dat contrast. En zij had ook zoveel van die absurdistische handelingen, zeg maar. En dat heb ik ook. Ja, we hebben deze wel voor Oerol gemaakt, maar we wilden hem sowieso maken. We hebben er een jaar op gewerkt. Er was dus een systeem, een heel duidelijk systeem. Dat zie je met die patronen in het zand. Waar de mensen waar ze in vast zaten. En toen kwam er een explosie. En daarna was er niets meer. Er waren alleen nog deze personages waren alleen nog over. Zonder geheugen, zonder systeem. En die gaan met elkaar leven. En hoe reageren ze op elkaar? Nou, hier, eerste contact, zeg maar, zie je hier. Bijna als dieren. Hoe we op elkaar heel instinctief en heel intuïtief reageerden. Maar dan begonnen ze dingen uit te vinden. Zoals hij vindt hier de tijd uit. Dus daar komt alweer één systeem terug. En nou ja, het grootste deel van de voorstelling gaat over... zij vindt veiligheid in een gevangenschap. Dus langzaam, tijdens de voorstelling, de klok komt terug... vinden ze weer systemen uit... en komen ze weer in patronen zoals die er al waren. Alleen nu als individuen, als personages. Maar... blijkbaar zoekt de mens, was ons idee, toch altijd weer naar systemen, patronen. En wil zich daar ook uit bevrijden. Ik vind sowieso buitenwereld soms heel verwarrend. Het fenomeen de buitenwereld, de andere... Ik voel me heel veilig bij iedereen met wie ik werk en in onze focuswereld, zeg maar. Maar de alledaagse... Ik vind het ook, het fenomeen maatschappij is ook
een fantasie, is ook verzonnen door mensen. Is niet, de zee is echt voor mij. Het universum, de maan, dat is voor mij echt. Maar de andere, wat mensen de realiteit noemen, is ook gewoon verzonnen. Dit is mio padre. Dat is mijn vader. Ik heb er ook een foto bij. Ik weet niet of je die goed kan zien. Het is wel namelijk een hele lieve foto van ons tweetjes. Ja, je was zo klein. Ja. Maar dit is wel heel erg zoals hij voelt voor mij. Kijk, zij heeft altijd een beetje lopen schipperen tussen conservatorium doen of theaterschool. Theater maken, muziek. Muziek is natuurlijk heel gedisciplineerd. Theater geeft wat meer een gevoel van vrijheid misschien. Maar ik denk dat op een gegeven moment toch ja, de manier waarop dus haar vader natuurlijk als organist en muzikoloog langzaam toch betrokken raakt in haar creatieve uitingen. En uiteindelijk zijn overlijden. Dat toch heel erg heeft meegespeeld om zeg maar, dat instrument toch ook nog een goede plaats te geven in haar leven. Eigenlijk vrij kort voordat hij overleed hebben we een grote tournee gemaakt. 28 historische kerken, dat heette Echo. Dat was een theatervoorstelling, maar samen met mijn vader. Mijn vader, live orgelmuziek. Toen, boem, ging hij dood, was het hele leven anders. Ja, er gebeurt eigenlijk van alles in Stoombotenland. Maar het zijn vaak vrij absurdistische dingen. De jaarwisseling heeft 2 dagen te laat plaatsgevonden hier. Ik werd op een bepaald moment jarig en bleek een jaar jonger geworden te zijn. Dingen zijn een beetje surrealistisch, absurdistisch, waar ik erg van hou. En die maken het leven vrolijk en gezond. Wie zit er in de directie? Ja, dus een heel groot aantal kunstvrienden en ook andere. En die weten dat ook? Ja, zeker. We houden dat allemaal heel goed bij. En er zijn stoombotenfestivals, maar die vinden blijvend onbekend plaats. Dus heel vaak, soms weten we het zelf niet eens dat er een festival heeft plaatsgevonden. We hebben vergaderingen die niet plaatsvinden. Die hebben blanco notulen. Ja, ik mag niet te veel vertellen in verband met de blijvende onbekendheid. Maar die directie is absoluut aanwezig en er is regelmatig contact. En ook over of onze nationale en internationale onbekendheid zich al uitbreidt. Nou, nu is hij bijvoorbeeld best wel in gevaar. Dus kan het zijn dat er meer mensen nog bijkomen in de directie om dit goed te bewaken. Is deze ook? Zij weten hiervan dat ik hier. En ze zijn allemaal aanwezig op dit moment. Met hun gedachten. Om de nationale onbekendheid stevig te verdedigen. Ze zijn overigens ook directeur van de fabriek. Oh? Ja, mocht je daar interesse in. Het is blijvend onbekend. Maar zij zijn directeur nabijheid en blijvende onbekendheid. Aangezien het niet mijn poezen zijn. Publiciteit en zo. Ik vind publiciteit, dat geschreeuw wat je moet doen om te zeggen. Kijk, daarom vind ik die blijvende onbekendheid zo fijn. Ik vind het niet leuk om te moeten schreeuwen. Ik vind het leuk om iets moois te maken. Maar het roepen daarover vind ik publiciteit vind ik het ergste.
geloof ik. Boekhouden vind ik nog wel zen. Zo kijken. Dat is ook een soort van verwerken, vind ik altijd. Met alles nog eens doorlopen. Wat was het andere? Communicatie wisselt heel erg. Soms vind ik het heel leuk om met kerkbetrokkenen of met locatiemensen te bellen en die dingen. En verbinding. Ik hou van verbinding. En als er te veel dingen met communicatie zijn, dan raak ik moe of verdwaald. Sommige mensen zeggen dat ik een beetje sensitief ben. Ja, ik denk het ook. Ja. Maar een vriendin van me zei, hoogsensitief. Ik ben gevoelig. Ik weet het niet, maar ik word er soms... Wat is van hun en wat is van mij? En als het te veel is, dan raak ik verdwaald. Daarom. De kerk van mijn opa, noem ik deze kerk. Zijn voetafdrukken staan hier in de kansel. En ik heb me laten vertellen dat hij daar best stevige donderpreken hield. Sorry daarvoor. Nee, hij deed het vast heel goed. Eerst gaan we meer vertellen over mijn vader. Over zijn vriend, Robustelli. Dat is die daar. En over ons. In 2018, 6 jaar geleden, ontmoetten Simon en ik elkaar daarboven. Bij het Robustelli-orgel. Op de lessenaar stond de Capriccio voor cello en orgel. De enige cello-orgelcompositie die mijn vader geschreven heeft. Het stuk nam ons mee op een avontuur dat we nooit hadden zien aankomen. Een groot deel van Gerts jeugd speelde zich af hier in dit dorp. Hij woonde hier met zijn ouders en zijn zussen Ipi, Corrie en Tini. En zijn broers Roel en Harry. De jongens hier in het dorp begrepen hem niet altijd. Waarom voetbalde hij bijvoorbeeld niet? Waarom was hij niet zo stoer? Waar hing hij eigenlijk uit de hele tijd? Nou, hij zat dus daar. Bij Robustelli, bij zijn vriend. Een vriend bij wie hij zijn ziel kon neerleggen. Een vriend met een liefdevol karakter. Een vriend die in staat was om alles wat je vindt, van diepe liefde tot woede, pijn, doldwaze grappen, te vertalen naar klank, naar schoonheid. Haar vader vond als kind een vriend in de muziek en behield daarmee misschien wel het kind in zichzelf. Ik vraag Judith of zij het kind in zichzelf heeft behouden. Ja, ik kan me er in ieder geval erg goed in verplaatsen. In het kind in mijzelf. Ik kan het makkelijk terugvinden. Dat had je vader ook. Absoluut. Die, ook in zijn composities en zo. En in zijn werk. Hij kon zo stout zijn. En fantasierijk. En ja, nee, dat heb ik zeker. Als wij vroeger op vakantie gingen, toen ik klein was, dan liep ik naast mijn vader liepen we door de bergen en dan waren we Hans en Grietje. En dan liepen we door het donkere bos en we wandelden dwars door onze fantasieën heen samen. Dat deden we altijd al heel erg.
En ze zorgen het waren gewoon niet samen als wij het zorgen als de waren, maar ze zorgen het eigenlijk als de nachtrust luchtbeschikking. Wij weten niet hoe het algemeen bereikt. Wij gingen dus naar voor in dat magische luchtschip. Wij gingen op reis en we gingen prachtig genieten van de prachtig mooie klanken. Judith Oost en Simon Bouwberg, binnen bij de kust. Ik was deze de piloot. Dus wij hoeven zelf geen Google Maps om. Dus in navigatie kunnen we uitlezen. Dat betekent alle telefoons zoeken ze naar een vliegtuigstand. Wil je naar de slaapkamer of wil je naar de bagage? Dit is de gang. Dit is de slaapkamer, dit is de gang. Ja, zeg maar, ik weet niet, joh. De slaapkamer. De slaapkamer. Krijg je verrassing. De lijn van de tijd. Zie je? Ik kan hem alleen zelf. Niet zonder brilletje lezen. Aha, dat is een soort... Oh, wat is dat dan? Dat is die tekst die ik jou stuurde. Uit Zwieten. Maar die tekst is voor mij ongeveer een heel belangrijk deel van mijn levensvisie. En ook van wat ik gebruik in hoe ik dingen maak. En, Alleen, ik kan hem niet voorlezen, want de lettertjes zijn te klein. ze zijn heel klein. Maar jij kan hem wel voorlezen misschien. De lijn van de tijd. Geen begin, geen eind, oneindigheid. Wij strompelen voort, zoekend, onwetend, als een grote stoet slaapwandelaars. Sommigen sneuvelen, anderen nemen een plaats in. Dag en nacht wisselen elkaar fluisterend af. De aarde draait, ze kent haar ritme in de tijd. Planeten dansen om de zon en doven uit in de tijd. Evenementen groot of klein bestieren het universum. Een ogenblik, een tel, een leven lang. En gaan op in het geheel. Alles is nietig. Alles is groots. De compositie is meesterlijk, onafvolgbaar. Wie luistert er? Ik volg mijn voeten, schuifelend tussen verleden en toekomst. Het heden blijft onzichtbaar, onhoorbaar, in de tijd. Ja, we blijven wel kinderen van een dominee, hè? Achterklein. Is dat niet?